Vrienden, ongelooflijk maar waar, we rijden in de Polestar 1. Een echte rariteit op de baan en één van mijn favoriete wagens qua looks ever. En ik zal u zeggen waarom. Niet alleen omdat hij geïnspireerd is door de Volvo P1800, maar ook omdat dit de wagen is die in productie eigenlijk het minst afwijkt, het minst toegevingen heeft gedaan tegenover zijn Volvo prototype. Voor ik het vergeet, als je deze content leuk vindt, geef deze video dan zeker een like en vergeet je niet te abonneren op dit kanaal. Thank you! De grote wielen met de minimale speling rondom, de hoge flank en dan die lage greenhouse erop, die doorlopende glaspartij van aan de vooruit helemaal tot achteraan aan de achteruit. Een volledig carbon fiber koetswerk. Het interieur met die super fancy details en die op maat gemaakte Bowers & Wilkins sound system. Het zit er gewoon nog allemaal in. Recht van de tekentafel naar de straat. Hoe cool is dat? En inderdaad, oplettende kijker, ik heb ondertussen al 2 keer de naam Volvo genoemd. En dat is niet toevallig natuurlijk, want Polestar begon ooit als het tuningmerk, de tuning brand van Volvo. En is pas later zijn eigen performance merk geworden met deze Polestar 1 als hun eerste limited edition super plug-in hybrid. De Halo car om het merk op de markt te zetten. Je ziet her en der ook gewoon Volvo labels onder de motorkap. Daar wordt helemaal niet geheimzinnig over gedaan. Het is echt een samenwerking tussen de 2 merken. Het chassis waar hij op staat is van Volvo. Het motorblok is een Volvo XC90 T8 blok. De zetels en bijvoorbeeld de middenconsole die kan je ook vinden in de dikste XC90 Volvo. Een full carbon fiber carrosserie, yes, maar dus nergens naked carbon fiber te zien, buiten dan op een paar plekjes na. Maar hoe understated is dit merk als je weet hoeveel geld dat er wordt gestoken in aftermarket carbon fiber of zelfs carbon fiber look componenten. En deze wagen is volledig van het spul, maar daar spuiten ze dan gewoon over. De vorm van de panelen geeft trouwens wel weg dat het carbon fiber is, want er zijn bepaalde hoeken die je gewoon niet zou kunnen maken in aluminium. En als je oplet, er zijn ook gewoon geen lasnaden. Ik heb ondertussen ook wel ontdekt waar die naadloze zijspiegels van de Polestar 2 hun ontstaan hebben gekend. Die staan hier gewoon ook op. En hier op de zijkant vind je in het klein een stickertje met de naam Polestar 1. En dat is meteen ook de enige plek op de hele wagen waar je aan de buitenkant die naam kan zien. Dus voor de rest zie je enkel die sterren. Hij staat rondom op 21 duimers, vooraan 275/30, achteraan 295/30. 30 dus zeer laag profiel en ook zeer gevoelig voor borduurs. Blijf weg van borduurs, want uiteindelijk ga je een velg krassen. No comment. En in die wielen kan je dan die reusachtige Akebono remmen zien met vooraan de 6 pistons, achteraan 4. Inderdaad, dus geen Brembo remmen op deze Polestar 1. Die zijn er pas gekomen bij de Polestar 2. En de motorkap van de Polestar 1, weet je, is de grootste carbon fiber motorkap op een productiewagen. Ik heb ook geleerd dat je een carbon fiber motorkap niet mag dichtslaan zoals je dat met een normale motorkap zou doen, maar dat je die voorzichtig moet dichtklikken. Anders zou die scheef kunnen trekken en kan je die eigenlijk nooit meer open of dicht doen. En ook als je een deuk hebt in deze motorkap, dan moet je de motorkap volledig laten vervangen, want je kan dit materiaal gewoon niet uitdeuken. Achteraan is er dan die prachtige minimalistische intrekbare spoiler met daaronder de mooi vormgegeven dubbele uitlaten en dan in het midden toch een zichtbaar carbon fiber diffuser. Ja, dat hoorde je juist, uitlaten, want dit is geen EV zoals velen denken, maar een plug-in hybrid. Onder deze motorkap vinden we een 2 liter 4-in-lijn van de Volvo XC90 T8, maar dan turbocharged en supercharged. Dit blok is goed voor 309 pk en drijft de voorwielen aan. Maar daarnaast zijn er dus ook nog 2 torque vectoring elektromotoren achteraan en is er een derde elektromotor die fungeert als starter en generator. En heel dit elektrische systeem krijgt trouwens een gepast eerbetoon in de achterwand van de koffer, want daar kan je alle belangrijkste elektrische componenten en kabels zien zitten achter een glazen plaat. En dat is eigenlijk een vette knipoog naar al die supercars met hun V8, V10, V12 onder een glazen plaat. Nog een weetje trouwens over dit koffer. Deze koffer heeft wel degelijk een kick-to-open functie zoals de Polestar 2. Maar bij deze Polestar 1 moet je aan de zijkant trappen en niet achteraan.
Al deze systemen samen zorgen voor een gecombineerde output van 609 pk, 620 pk zelfs voor de States, en een koppel, hou je vast, van 1000 Newtonmeter. 1000. Full power is dit. Oh, yeah! En om je een idee te geven van dat koppel, deze wagen staat op een stalen chassis en de carrosserie is van carbon. Maar door de kracht ontstond er een speling tussen die twee componenten. Dus ze hebben in de testfase van deze wagen eigenlijk een extra carbonnen coupler moeten maken. Een Dragonfly, ja, gewoon omdat dat stuk een beetje de vorm van een libel heeft. Om die twee stukken dus effectief aan elkaar te verankeren. Dat is 1000 Newtonmeter koppel. De Polestar 1 is een plug-in hybrid die je ook DC kan laden, tot een maximum van 50 kilowatt. Hij heeft een batterij van 34 kilowattuur en dat is goed voor een range van 150 kilometer. Tijdens het thuisladen aan de stekker heb ik wel gemerkt dat hij heel hard blaast. Er zit ergens een ventilator die echt op standje 11 constant blijft blazen tijdens het laden. Dat was vervelend, want de auto staat eigenlijk vlak naast de slaapkamer. Eyecatchers binnenin zijn uiteraard weer deze gele gordels, zoals we die ook kennen van de Polestar 2 met Performance Pack. Maar ook deze kristallen handgemaakte gear shifter met dan het Polestar logo erin. En ook zeker die BMW, niet BMW, maar Bowers & Wilkins Premium Sound System. Gewoon de look van dat systeem. Het is prachtig gemaakt. En zoals je kan zien is dit een 2+2, dus eigenlijk in theorie een 4-zitter. In de praktijk kan je achteraan geen 2 volwassenen zetten of zelfs 1 volwassene, tenzij dat die geen benen hebben en idealiter ook geen hoofd. Kinderen kan je er zetten met hoofd en benen als je een beetje puzzelt en past. Trouwens nog een leuk weetje, hier verborgen in het menu bij My Car Displays, Display Themes, heb je het Polestar team met de oranje accenten, maar zit er ook dit minimalistic team met de grijze accenten. En dat is eigenlijk het normale Volvo team, maar wat speciaal is aan dit team is dat als je in bepaalde drive modes zoals power gaat rijden, dat je dan hier een toerenteller krijgt, een rev counter. Dus dat is eigenlijk de enige manier om te zien wat die verbrandingsmotor effectief aan het doen is. Een weetje, voilà, ik geef het maar mee. Oké, de Polestar is zwaar, maar hij is ook snel. Het voelt alleen soms niet zo snel en bij gevolg ben je ook soms zonder dat je het beseft veel te snel, veel te hard aan het rijden. Dus als je geen berg boetes in de bus wil krijgen, dan raad ik je aan om regelmatig op je teller te kijken of gewoon een speedlimiter in te stellen. De 0 naar 100 duurt trouwens 4,2 seconden, maar het zijn vooral de hernemingen die super indrukwekkend zijn. 50 naar 70, zelfs 80 naar 120. Het lijkt quasi instant. Het is wauw. En je hoort die verschillende motorsystemen ook allemaal heel goed samenwerken. Dus je herkent echt de elektromotoren die instant opstarten met al hun torque, al hun koppel, die dan meteen worden bijgestaan door die benzinemotor, die vooral hoog in de toeren een erg mooi geluid maakt. Die turbocharger die erop zit, die hoor je niet, want die wordt gewoon overstemd door die whine van die supercharger. Ja, ik word er bijna emotioneel van, maar al die systemen, het werkt zo mooi samen, die symfonie, het klopt allemaal. Het klinkt ook anders dan eender wat ik eerder al heb gereden. En voor mij persoonlijk, ik hoop echt dat de toekomst van het rijden er zo mag uitzien. Vrienden, erg bedankt om weer te kijken naar deze nieuwe autoreview. Ik hoop dat het interessant was, dat jullie dingen hebben bijgeleerd. Heb je nog vragen, stuur ze me gerust in de comments. Maar vooral like en subscribe als je deze content leuk vindt. Vertel het verder aan je vrienden dat dit kanaal ook kan groeien. En dan zie ik jullie erg graag terug op een volgende review. Bye!